Heyo, stelletje tandraken van Pyro Kessel 1993 LB. Ja, we zijn weer helemaal terug op het kanaal. Ja, we gaan alvast wat voorbereidingen doen voor oud opnieuw. We hebben al heel lang niks meer gedaan met het knutselen met vuurwerk. En dan gaan we maar eens beginnen. Mijn ding is pas om een fluitcake te maken. Dan heb ik wat voor nodig. Wc-papier. Ja, een lijmpistool. Die heb ik nou niet bij de hand liggen. Sterretjes. Voor het kruid vanaf te halen. Babyfluitpijltjes. Een heel pakketje heb ik hier nog van. Van Original Fireworks. En wc-rolletjes namelijk. Dus we gaan maar vast wat voorbereidingen doen. Voor de volgende video. Het vervolg op deze video. Dus we snijden de wc-rolletjes even door. Dat kartonnetje. Ja, dat gebruiken we weer voor de dingen te maken. Hè? Het kaliberdikte voor waar de pijltjes uitvliegen natuurlijk. Zo. Ja mensen, we zijn weer helemaal terug op het, niet helemaal. Want zoals jullie weten, heel veel problemen zijn er afgelopen jaar geweest bij andere pyro's. Zelf heb ik laatst nog een ongeluk gehad. We zijn dit jaar niet meer naar België geweest. Het zit echter weer volgend vuurwerkseizoen in de planning. Volgende week zal ik ook nog wel eens het overgebleven vuurwerk laten zien. Wat we nog hebben. Een hele collectie nog. En dan hoeveel schoten zullen we de cake maken? Want ik heb hier nou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Van die rolletjes 10. Ik kan er ook nog wel 5 bij maken. Dat is geen probleem. Vijf. Zo. Dat zijn er 5. Ja, jongens. Nou ja, dan zullen we ook maar eens eventjes gaan kijken naar de babypijltjes. Dat zijn Doen we even een zakje openmaken. Zo, ze zitten allemaal mooi afgebuideld. Dan pakken we even 2, 3 van die bungeltjes eruit. Anders goed is zitten er 100 in. Zo. Nou ja, we kunnen nog altijd een mooi 6 uur project gaan maken volgende maand. Zo. Oké. Zullen we er ook 15 van afhalen?
Zo. Zo. En ja. Dan zullen we dadelijk in, of, ja, in de volgende video laten zien ja, hoe, we het, ja, hoe het resultaat wordt van deze cake. We zullen echter eens even tellen wat ik heb liggen. 1, 4, 11, 10, 11, 12. Zo, pak nog één bedeltje erbij. Voor 3. 1, 2, 3. Eruit, ja. En zo. En die breken we ook weer van het stokje af natuurlijk zo, hè. En dat waren de 15 pijltjes. Ja, dames en heren, jongens en meisjes. Ja. Dus dat materiaal hebben we ook al bij elkaar. Zoals jullie kunnen zien. En dan gaan we nog tenslotte het kruid afkrabben van de. Van ja. Van de dinges. Van de sterretjes. En dan pak ik ook eventjes een pakje van 50 voor. Zo. Moet wel voldoende zijn. En dat breek je er zo makkelijk vanaf. Nou, dat doen we ook even 50 keer. Ja, het wordt eigenlijk een video van iets langer dan 10 minuten. Daarom doen we hem ook in 2 delen. Zo. Zoals jullie kunnen zien, hebben we al iets van kruid in de bakje zitten. Dus ja. Wij gaan zo afsluiten van deze video. Vond je dit een leuke video? Deel hem, like hem met je vrienden. En ik zeg, ben je nog niet geabonneerd op dit kanaal? Abonneer je dan eventjes. Kijk altijd eens eventjes op mijn Insta. Van hoe en wat we allemaal gaan doen. Waar en wanneer. En ja, als je vragen hebt, of je pyro weetjes, ja, je weet wel wat ik bedoel, als pyro zijnde, je ideeën delen van wat jij nog wilt zien, wat wij kunnen knutselen voor je, en misschien tips hebben. Dan zou ik zeggen, dan wens ik jullie nog een fijne dag en tot de volgende video. Laters.